Wim, hartstikke wel. De Ziepensprenger, de jaarlijkse onderscheiding van de culturele vereniging De Mander. Voor een persoon die zich boetegeweun voor dienstelijkheid gemaakt voor Sittard en de Sittardse cultuur en eigenheid, wordt dit jaar toegekend aan verenigingsman en raadslid Wim Klerks. De Ziepensprengers van de verafkomende jaren, heel hartelijk welkom. Collega verenigingslui en ook al diegenen die ik niet genoemd heb. Heel fijn dat je vanavond hier zit. Ik zal niet ingaan op de enorm vuile verdiensten van Wim voor de Marotte en voor de Zittertje Vastelavond. De Marotteke en de Marottekapel, die komen dadelijk, zijn het voor niks vanavond in volle naad hier. En Wim is voor zijn enorme grote verdiensten al eerder benoemd tot ridder in de orde van de papegaai. Maar, als je nu meent dat het een contente mintje is, dat is niet zo. Hij spint nog op één ding. Dat moet eigenlijk zijn carrière, de kroon op zijn carrière zijn. Wim wil prins worden van de benje. Het ziepenspringerke. De midden over de straat in die late ziepsprong met het één been aan de ene kant en het andere been aan de andere kant. En toch als wossel dat als er in het water terechtkomt, zijn zukken, zijn boeks, alles zo naad werden zijn schoon. En dan kreeg je er gegarandeerd van de man van langs. Maar toch deed dat ziepenspringerke het. Het ziepenspringerke, hoe lef, hoe moed. Wim, het heet Hare Majesteit al eerder behaagd dicht te benoemen tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Hartstikke leuk, maar de echte onderscheiding. De echte onderscheiding, die komt vanavond. Oorkunde, voor zijn boetegewoon verdiensten, voor Zittert in het algemeen en de Zittertse cultuur in het bijzonder, heeft de centrale Manderrood, de Ziepenspringer, voor het jaar 2015 toegekend aan Wim Klerks. Uitgereikt in het Mariapark op Oude Markt op vrijdag 27 november 2015. Getekend door de secretaris Bert Delmooi en de voorzitter ondergetekende. En ik wilde Ger naar voren laten komen om dicht dat uit te reiken. Complimenten aan dich. Gefeliciteerd met deze opgronde en geniet ervan. Dank je wel. Hartstikke bedankt. Natuurlijk hartelijk dank, Herr Schack. Ik stel een avond die gewisse aan de gegevens gekomen. Maar ik vind het ontzettend knap dat we in 2017 een paar keer zelf hebben gemaakt met andere lui die de onderscheiding hebben gekregen, ziekspringer. En daar heb ik heel veel respect voor. Daar zit ik met heel veel spas, omdat de lui die ook in die vereniging zitten, dat samen doen. En dat is heel belangrijk. Als ze samen in de vereniging willen en het luistert positief, voor iedereen respect hebben, dan kunnen ze ook een heel lang pienvereniging geven. En dan is dat nog niet zo lastig, zeg ik altijd niet. Dus wat dat betreft, verstaan ik altijd goed in de vereniging, dan komt dat altijd goed. Dus wat dat betreft, maak ik me goed zorgen dat ze die straks al aangegeven voor de toekomst van de verenigingen. En daarom is het ook goed dat de verenigingen op die kijken naar nieuwleden, jonge leden, want die moeten toch ooit gaan overleggen.
waarom heeft de organisatie voor Wim Klerks gekozen? Kijk, op vandaag, iedereen wil maar kort een tijd gaan doen. Wil zich nergens meer aan benen. Het moet een projectje zijn, het mag niet te lang duren. Lang troe zijn aan gaat is eigenlijk het voor het museum of voor de domme. De sky is the limit, uitdagingen moet voor hebben, dat soort dingen. En eigenlijk is Wim en de Keil met heel veel lef, juist wie dat zie besprekerke. Want ik heb het in de toespraak gehoord, hij is 30 jaar hierbij, 35 jaar daarbij, 25 jaar daarbij, 40 jaar daarbij. En Wim heeft zoveel lef dat er zich niet schaamt om allerhande dingen te organiseren die ieder jaar gewoon opnieuw terugkomen. En die lui zou ik voor eigenlijk, de lui van de projectjes. De lui die dat voor 1 of 2 jaar willen doen, die dat we aan een nieuwe uitdaging toezien, daar hebben we er genoeg van in ons maatschappij. Maar lui die trouw blijven aan hun stad, aan hun vereniging, aan de kerk, aan hun vriend, ja, die hebben heden ten dagen veel meer lef en veel meer moed dan die van het een naar het ander toe hoppen. Ik was ook bijzonder verrast toen ze mij mededeelden dat ik de Siepensprenger zou krijgen. Ik word er nooit bij stilgestaan. Ja, dat is voor jullie heel veel doen. Maar op een gegeven moment zeggen de mannen, ja, doe dat dus ook heel veel. En we willen hem heel graag in 2015 aan dit geven.